Nee, dit is net de woestijn. En het is er echt net zo droeg als wat het je lieket. We binnen hier onder de Waadkust bij Tenaat. In het Skoor om krek te wezen. Deze Simmerpolder, maar daarop aansluitende kwelder, is officieel helemaal geen natuurgebied en is voor het wichtigste pad in gebruik bij boeren. De gids in dit gebied is dan ook een boer. Hij waait zijn jong vee al 10 hier in de Simmerpolder. Er rennen nou 60 pinken om. En hij kent het Skoor al volle langer. Ja, als jonkje sloeg ik hier ook wel een prut om. Ja, heel prut te de jeugd natuurlijk. Als je voor gewoon een visje in de zee, dan ren je hier door dit gebied heen. En dit, kom je al heel kort. Ja. Heel drok is het er eens nooit. Nou, dit is heel rustig. Ja, Tenaat, dat zie ik ruimte en rust aan de Friese kust. Nou, het is hier gelukkig nog heel rustig. Hier komen net een hele prut toeristen. Nee. Nou is dit officieel geen natuurgebied. Is dat terjochten? Ja, het is hier natuurlijk wel prut de natuur te zien. Vogeltjes en bloempjes en kei. Ja, het is wel natuur. Ja. Bij heeg wetter en boetende simmerom is het vaak drokker met vogels. Maar het is ook vooral een gebied om 4 waai te zien. Daar is Kiermoezeg. Wier. Tenaat. Ameland. En daar is Halvet. Meer toeristen binnen je wel welkom. Ik zit dan ook in dorpsbelang. Misschien maar wij wel hier wel meer de recreatie hierheen lopen willen. Daar zijn we denk ik mooi aan de slag maken. En hoe doe je dat dan? Ja, hierheen haal je, maar ja goed. Wat bankjes deel zetten, een free tent? Ja, dat ben van die lietse dingetjes. Ik doe daar nou geen uitspraak over doen, maar daar ben natuurlijk wel mogelijkheden. Maar voor eerst winnen de keien 10 aantal naar alle gedachten van de toeristen op het Skoor.